Ze hebben alle gelogen, nog gynaecologen staan wat in, maar ik ben spijkeroloog. Ja, want jou missen een voet? Ja, Hoe is dat zo kan? dat we hier bloedpraten nou. En wat doe je met al dat hout? De stickers eruit halen. Wat een bijzondere hobby. Ja, ja, gewoon tipbedrijf. Ja, is dat het? Ja, de tipbedrijf. Nou ja, zo doet het voortrouw krijgen. Ik denk, wat moet ik uitzien dat is. Je altijd de linnen zitten. Ik denk, ik moet zeggen, wat krijg je te doen? En staat maar dat ik wat aan stikken trekken. Je hebt diploma speakersloop. Ja, ja. Want je die ook eerst nog een klap op mijn kop. Hoeveel speakers haal je er zo uit? Nou, in totaal dacht ik wel 130.000.